je gauw naar dit verhaal. Een nieuwer cadeautje. Cornelia zit op een stoel. Ze hing het mooie kleurde slingers op. Jana Joe helpt haar. Worst mijn tekening ek ophing je, Cornelia? Ja. Cornelia plakt de tekening van Jana Joe met plakboon onderdoor. Is het al Salet? We moeten gauw naar het ziekenhuis daar, Janne. Lees die cadeautje maar op tafel. Tomke zit al te wachten. Oké. Was ik maar, Romke? Nee, ik pas vol op het hoes en op een mooie slingers. Oké, onthazen. Even later rieden Cornelia en Jana Joe voort. Tomke had een nacht uit van Hoeswest in het ziekenhuis. Hij hie een zere kiel. De dokter in het ziekenhuis had de kiel weer beter maken. Sa, die ben voort. Romke shot naar Jana Joe haar pakje op de tafel. Ik ga geen cadeautje voor Tomke. Nou, dat vind ik net zo aardig. Wacht je. Ik heb een geweldig plan. Romke draaft naar de keuken. Ik weet al wat. Ik zie je wat lekkers in de keuken en dan maak ik daar een cadeautje van. Romke docht de koelkast diepen. In de koelkast leidt een groene wast. Een worst. Dat is een geweldig cadeautje. Die pak ik in. Maar zou Tomke mijn cadeautje wel lekker vinden? Wacht je. Ik probeer eerst even. Romke neemt een hap van de wast. Dat smaakt het. Hij neemt nog een hap. En nog een. En nog een. En dan... Oeh, de worst is op. Ik heb Tomke zijn cadeautje opeten. Hoe maakt dat nou? Regine, wat zit er nog meer in die koelkast? Augurken? Molken? Nee. Wat dan? Cheese! Ja, dat vindt Tomke lekker. Romke leidt het stukje cheese op het pakpapier. De cheese ziet er echt lekker uit. Zul je een hapje nemen? Ik neem een lietstikje. Hap. Nog een lietstikje. Happer de hap tot Romke. Dat wie een grutte hap. En fort is het stuk cheese. Nu heb ik nog een cadeautje voor Tomke. Wat moet ik doen? Ik heb de auto van Cornelia al. Zal ik die bonken inpakken? Nee, die wil ik net kwijt. Maar wat dan? Wat heb ik nog meer? Hoenenbrokjes. Ik maak een cadeautje van mijn brokjes. Die hoef ik net meer. Ik ga zo'n dikke buik van die worst en die cheese. Romke pakt een stuk papier en kiepert zijn bakje met hoenenbrokjes om. Zo, gauw inpakken. Een plakboom erop. En een strikje eromheen. Kleren is het cadeautje. Cornelia, Jana Joe en Tomke komen de kamer in. Hoi. Nou, eerst maar even op de bank bekomen, Tomke. Du bist nog lang net beter. Haast niet mooie tekening als jongen, Tomke? Er staan letters op. Wat staat er alweer, Cornelia? Is dit? Welkom thuis, Tomke. Ja, ik vind die tekening heel mooi, Jana Joe. En de slingers ek. Waar je het feest? Want dan bist waarom uit het ziekenhuis. En ik ga ek een cadeautje voor die. Jana Joe jouwt Tomke een pakje. Tomke maakt het pakje gauw in. Oh, een prentenboek. Dank je wel, Jana Joe. Ik heb een cadeautje van die Tomke. Een heel mooi cadeautje. Maar hoe komt je aan een cadeautje, Romke? Bist je naar de winkel west? Nee, hè? Maar ik heb echt een cadeautje. Voor die Tomke. Oh, dank je wel, Romke. Ik ben zo nieuwsgierig. Wat zou erin zitten? Een auto? Of een koeser? Misschien wel een puzzel. Gauw schoot Tomke het pakje open.
Een paar hoenenbrokjes roegelen over de vlier. Hoenenbrokjes? Brokjes? Nou, hoe vies mijn cadeautje, Tomke? Lekker net. Maar wat moet ik met hoenenbrokjes, Romke? Hè? Dit is geen echt feestcadeautje. Tomke is toch geen hoentje? Eet die brokjes zelfs maar op. Nou, ik hoor die brokjes net meer. Oeh, ik ben een beetje misselijk van de worst en het cheese. Worst en cheese? Hast toe in een koelkast zitten, Romke? Cornelia doet de koelkast diepen. Ze shot het al. Oh, de worst en de cheese binnenvoort. Ja, ik wil echt een cadeautje van Tomke. Krijg dus Janne Joe. Oh, mijn buik doet zo zeer. Ik hoek geen cadeautje van die Romke. Ik ben zo blij dat ik die weer show. Een slikje van die is ommers het mooiste cadeautje dat er is. Tomke kroept Romke even aan. Romke jouwt hem een slikje. Dan kroept er gauw in zijn koer. Irme Romke. Nou bist toch ik al een beetje ziek. Nou, eerst maar net met eten, ja? En dan nemen wij nou een lekker stukje ijstaart. Dat is goed voor de zere kiel van Tomke. Ja, joepie! En Romke zijn stukje bewaren we dan in de vriezer. Staat. Oh ja, hier staat, joepie. Nou is het echt feest. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut.